Ongeveer hier zo. 2-1. 2 meter 1. Ja. Nou, eerste karper is ook een feit bijna. Aanbeter in ieder geval wel. Hoe zwaar is je karper? 17. 17 weer. Ja. Dit is echt een joepel. Dit wordt weer een belletje naar mijn zoon, denk ik. In de lucht bellen. Ja, zien we hem nu voor het eerst. En de vis is 2,22. 2 meter 22. Zeggen dat er nog iemand een donut. Als ik ook om een donut begin met jou alleen, dan is het een grote boel. Nou hè. Nou die 37 nog even. Of die 17 nu. Ja. Mooi hè? Hij heeft toch een klein kuiltje gevonden. Gaatje en er komt goed vis vanaf. Nou, even. Nou, dan kunnen we hem opwegen. En de vis is... Ja, zeg het maar. 16,5 kilo. Ja. Mooi vis. Dank u.